We zijn hier vanavond bij de Dikdakkers, de cd-presentatie van Hobbelpaard. Waarom deze? Want er zijn al een heleboel versies van. Jullie hebben hem opnieuw uitgebracht. Waarom is dit nou de leukste tot nu toe? Omdat deze het meest swingt en omdat deze het meest beukt. Gewoon een feestplaat. En iedereen feest mee en danst mee met het Hobbelpaard van de Dikdakkers. Het interactieve bij Cowboys en Indianen was al leuk natuurlijk. Kom pak je lasso maar. We hebben nu gekozen voor het Hobbelpaard. En ik wil een Hobbelpaard. Een met een lange staart. Die zwaait ze heen en weer. Ze wil geen vliegen meer. Want vliegen zijn niet dom. Die zeggen brom brom brom. Ze zitten op de kont en draaien in de wind. Ze wil een Hobbelpaard. Een met een lange staart. Die zwaait ze heen en weer. Ze wil geen vliegen meer. Maar vliegen zijn niet dom. Die zeggen brom brom brom. Ze zitten op de kont en draaien in het rond. En ik begreep dat hier de top 15 staat bij TV Oranje Radio NL. Ja, dat gaat lekker. Wordt goed opgepakt al door de mensen. En je zei het net zelf al, ook in het café doen ze het lekker mee. Dus Hobbelpaarden. En wat zijn jullie in de toekomst nog van plan? Nou, meer van dit soort nummers. Hè, van interactie met het publiek vinden wij heel belangrijk. Merken wij ook bij de optredens. Heel dicht op het publiek. En ja, daar gaan wij voor. Dus wij gaan meer van dit soort nummers uitbrengen.